maal drie is vier. Wiede, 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 twee is negen. Kreeg de wereld in. Wiede, wiede, naar mijn eigen zin. Hai, pip, die lang kous. Tolle, riet, tolle, reet, tolle, hop, sta, sta. Hai, pip, die lang kous. Wie doet haar eigen zin? Drie maal drie is vijf. Wiede, wiede, wie wil van mij leren? Vier min vijf is twee. Diedel, doedel, doe eens met ons mee. Goedemorgen, meneer Nielsen. Hier is je ontbijt. Goedemorgen, lieve Pippi. Hier is jouw ontbijt. Roomtaart in de ochtend. Dat is lekker, zeg. Wat, was het niet genoeg? Er staat nog pap voor je. Ja, in de pan op het aanrecht. Dat was geen slecht ontbijt, moet ik zeggen. Gebracht. Oh, van Yokohama, geloof ik. Wacht, dan zal ik je wat leuks laten zien. Die bloem en die blaadjes. Ja, maar ik weet niet hoe het heet. Yokohama sierplant of flitsbloem of sponk. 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 Wat denk jij ervan, muisje? Is het een sponk, ja? Nee. Mama, wat het zijn kan? Hallo. Hi, Pippi. Sponk.
Peppy. Bom. Peppy. Bom. Bom. Ik denk dat ik dat zelf verzonnen heb. Wat heb je zelf verzonnen? Nieuw woord. Wat dan voor een nieuw woord? Zeg het dan. Spunk! Als je niet weet wat het betekent, dan begin je er ook niet veel mee. Toch laat het me niet met rust. Wie zijn het dan die uitmaken wat woorden betekenen? Een hoop oude professoren natuurlijk. Wat hebben die al uitgevonden? Balzaal? Of cake? Buurvrouw? Of krullendijf in dat soort woorden? Maar spunk, daar zijn ze nooit opgekomen, al die professoren. Spunk. Wat een bof dat ik daarop kom. Spunk. Zou het gevaarlijk wezen? Hoezo gevaarlijk? Een wild dier met hoektanden. Een griezelig monster dat kinderen en kleine aapjes eet. Ach. Ach, zeg je nu. Maar dat zeg je heus niet meer als er straks een echte spunk binnenkomt die zijn tanden in je zet. Oef, Pippi, zeg zoiets niet. Kijk, meneer Nielsen is ook al bang. Ik weet wat. Wat weet je dan? We bouwen een spunkval. Kom je er dan zelf in en uit? We klimmen zelf rustig door het raam. Beetje moeilijk zal het wel zijn, maar we redden het leven van meneer Niels. Als de spunk dit probeert, valt hij zeker dood. Ik denk dat het toch geen wild dier is. Waarom maak je dan wel een spunkval? Voor alle zekerheid. Maar ik geloof dat het iets anders is.
Sponk! Kijk wat een mooie sponkbomen. Merk je niet hoe heerlijk die sponkvarens ruiken? Sponk, sponk, sponk. Ik denk dat het een raar geluid maakt. Sponk, sponk. Nee, die doet alleen chip, chip, chip. Nee, die zegt maar plop, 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 plop. Klinkt een beetje sponkachtig, vind ik, hoor. Klinkt meer als... Dit is geen sponk, ook niet. Dit doet alleen maar plas, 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 plas. Niet zeggen. Sponk. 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 Oh, wat schattig. Kom eens kijken. Wat is dat? Oh, kijk eens. Denk erom, het zijn sponkeieren. Nee hoor, nou klets je toch. Die zijn van een merel. Misschien is er helemaal niks dat sponk heet. Ik denk dat er wel iets is. Maar misschien niet juist hier. En waar dan wel? We zullen het wel zien. Is er een kans dat we er nog één vinden? We zullen wel zien. Dit is zo'n lieve sponk. Dit is de leukste die ik ooit gezien heb. Die kan flink groot worden als hij blijft doorgroeien. 10 meter of zo. Wat is dat voor nonsens? Als hij 5 jaar is, dan drinkt hij al uit de dakgoot. Ja, dat is vreselijk gevaarlijk als er een sponk in zit. Als het een klein sponkje is, dan hindert het niet hoor. Blijf maar rustig drinken. Kijk eens, een bijzonder goede klant. Eén ogenblikje. Wat mag er nog meer voor u zijn? 2 lollies graag. 2 lollies, alstublieft. Alstublieft. Dank u wel. Alstublieft. Dank u. En wat mag het vandaag voor jou zijn? Een grote zak sponk. Maar wel graag knapperig. Sponk, dat hebben we helaas niet.
Ja, maar die moeten we hebben. Ze hebben z'n allen betere zaken, hoor. Ze zijn helaas al een paar dagen uitverkocht. Had u ze gisteren nog? Ja. Ja, dat hadden we. Waarom ben ik toen niet geweest? Lief mevrouw, hoe ziet een sponk eruit? Ik heb nooit een sponk gezien van mijn leven. Heeft die rode streepjes? Rode streepjes? Ja. Ach, ik weet niet wat het is waarover je praat, maar we hebben het niet in ieder geval. En mag het niet wat anders zijn? Als er geen sponk is, dan wil ik niks. Luister nou eens, Pippi. Iets kun je toch wel kopen in ieder geval? Alsjeblieft, 3 karamels. Je krijgt nog geld terug. Het is wel goed zo. Oh, dank je. En heel graag tot ziens nog. Spoonk? Wat is dat dan? Dat moet u weten. Dat kunt u niet aan mij vragen. Weet je zeker dat je een spoonk moet hebben? Als ik zeg spoonk, bedoel ik ook spoonk. Ja. Ja, dat is juist. Ja. Eens even kijken. Schaafblokken. Schablonen. Snijbranders. Spanningsmeter. Spiraalveren. SSP. Je zal zien dat hij me heeft, hoor. SSS. Nee hoor. Waar wou je het voor gebruiken? Om een leeuw weer dood te slaan, natuurlijk. Wat dacht u dan? Aha. Daar neem je het beste. Dit hier. Dat is geen sponk. Dat is voor kale mensen om op hun hoofd te krabben. Ja, maar nou weet ik het. Ga het eens proberen bij die handwerkwinkel op de volgende hoek. Ja, dank u wel. Ja, dag. Twee springtouwen, dank u. Dag, meneer. Handwerkwinkel, zoiets geks heb ik al lang niet meer gehoord. Als het nou een pjom geweest was, hadden we een handwerkwinkel kunnen vragen. Pjom, wat is dat voor iets? Kun je vragen aan de professoren? Dat is namelijk nog zo'n woord dat ze vergeten hebben uit te vinden. Zonder sponk ga ik niet naar huis. Denk dat we er een vinden daarboven. Nee, u kunt zich dat niet voorstellen, dames. Het is een schandaal. Ja, zegt u dat wel. Er is gewoon geen moraal tegenwoordig. Nee. Maar neemt u toch iets lekkers, dames. Oh, dank u. Ah, dank u. Goeiedag. Pippi, kind, wat doe je daar? Hoe ben je daar gekomen? Kunt u mij misschien uw sponk laten zien? Sponk? Is er soms eens losgebroken? Ja, dat geloof ik helaas. Wat is dat? Het is toch geen slang? Het is niet onmogelijk en het kan ook best een klein stofzuigertje zijn. Het stofzuigertje? Wat zeg je nu weer? Ben je niet goed wijs? Nee, ik wou alleen maar weten of jullie zaten te kletsen terwijl er een troep sponken rondloopt. Adieu! Oh, Pippi! Oh, is ze beschadigd? Hallo! Oh, wacht maar, afschuwelijk kind! Oh, Pippi zal mijn arme zenuwen nog eens helemaal vernielen. Ja, het is ook verschrikkelijk. En u houdt zo van kinderen. Ja, dat is het nu juist. Oh, ik moet haar in het kinderthuis krijgen. Ze kan toch echt niet alleen blijven met al die dwaze streken? Oh. Waterpokken. Kinkhoest. Pest. Of sponk. Gele koorts. Nachtmerries. Mazelen. Of sponk. Oh, wat voel ik me ellendig. Ik heb sponk!
Oh, Sponk. Sponk, Sponk. Oh. Wat is er fout met die daar? Ik ben zo ziek, dokter. Ik heb Sponk. Sponk? Ja, want ik ben zo ziek. Het jeukt over mijn hele lichaam. En mijn ogen vallen dicht als ik inslaap. Zo, zo. Doen ze dat? Af en toe moet ik hikken. Hik. Ja? Hik. Ja? Hik. En weet u, zondag? Toen hield het niet meer op. Toen had ik een blikje schoensmeer met melk gegeten. Dat is merkwaardig. Ja, we zullen je onderzoeken. Ga maar liggen op de bank. Je bent zeker goed in mijn tong uitsteken, meisje. Doe dat maar eens even. Zeg eens A. A. Ja, dank je. Dat is wel genoeg. Wil je nu de sluiting van je jurk openmaken? Dan kan ik naar je hart luisteren. Klopt het? Jazeker, dat doet het. Best. Het kan niet beter. Toch weet ik zeker dat ik zware Sponk heb. Is dat besmettelijk? Nee, volstrekt niet. En ik geloof ook niet dat jij een Sponk hebt. Maar er was toch wel een ziekte die Sponk genoemd wordt, nietwaar, dokter? Nee, die is er niet. En zelfs als zou het zo zijn, dan weet ik zeker dat jij hem nooit zult krijgen. Wat goed! Dan ben ik dus gezond! Ja, dat ben je. Hoeveel kost dat? Niets, niet iets. Sponkonderzoekingen doe ik gratis. Dank u, dokter. Dat was lief. Geen dankje. Tot ziens. Tot ziens, kinderen. Pippi, zullen we het zoeken naar maar opgeven? Er is toch geen Sponk in de buurt. Nee, zullen we naar huis gaan? Ja, misschien zit er een Sponk in onze val. Oh, Annika, pas op die kever. Wat prachtig is hij. Wat zou het er voor eentje zijn? Het is vast geen boktor, dat weet ik zeker. Nee, en ook geen lieve heersbeestje. En zelfs geen mestkever. Maar ik weet wat het is. Het is een Sponk. Weet je dit zeker?
Dacht jij soms dat ik geen sponk zou herkennen als ik hem zag? Mijn lieve zoete sponk. Dat we er nou toch nog een gevonden hebben. Mm-hmm. En toch is het gek. We lopen de hele dag overal te zoeken naar een sponk. En al die tijd zit hij voor Villa Kakelbond op ons te wachten. Mee leren. 4 min 5 is 2. Diedel doedel doe in bed tot mee. Ik heb